meesten het bij een schitterende jasdag op Nijwe. De zinnen er goed bij. Een schinnen loft en een lietsbietsie bewolking. En temperaturen op zich nog heel noffelijk vanzelf, want het wie een graad of 15, 16. Maar dat is die lang net zo volle wien als juster. En daardoor viel het toch nog noffelijk aan. Joenen vannacht hebben we brede opklarings en het is rustig. De wind die draait even helemaal naar het eersten om het zuideersten en is zwak tot matig. Daarbij zakt de temperatuur naar zo'n of 8 graden en in het waardgebied, in het kustgebied, zo'n graad of 9 of 10. En dan morgen. Ja, ik denk dat we heel oorwaar krijgen al morgen. Het is bewolkt en uit die bewolking kan ik zo nou en dan eens even wat delslag vallen, wat stoorijn of wat rein. En daarbij nog altijd een temperatuur van zo'n 15 graden. En de wind die is al wat steviger, die wordt matig en krachtig en die komt uit het zuiden. En dan het vooruitzicht voor de komende dagen voor het weekend. Hebben we versneun een aantal buien, steen of buien, maar net de hele dag is dat het geval. Dus daar ben ik zeker nog positieve droege momenten. Maar er zijn erbij en een temperatuur van 15, 16 graden. Wel al die hudde zuidwestelijke wind aan de kust en krijgt zo'n en ek bovenloon een graad van 5 tot 6 boven. Maar dan komt dus snel een menje de invloed van een stormdepressie die vanuit de Atlantische Oceaan heel snel dichterbij komt. Het wordt zeker op snel een menje weer de boel. Temperaturen op snijdag zijn 16 graden. Ik denk wel dat het begin komende weken kouder wordt, maar dan een temperatuur die zakt naar zo'n 14 graden. En misschien krijgen we dan ook nog wel die storm of op dinsdag of oors op menje. Daardoor morgen meer nog een noffelijke jong verder.